Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets aanpoten via Mietje Beach. Och, daar is Diana. Och, goedemorgen. Goedemorgen. Vroeg, wat zijn ze allemaal hier aan doen? Ja, van alles. Een sneeën, bomen sneeën, een schredderen. We kregen allemaal workshops eigenlijk. Dus ja, eigenlijk weer een hele goede aanvulling op de studie wat ze in volgezien. En de praktijk. Doe, pak toch maar dat ziet er verder, je doet de henjes dat zo bekijken. Ja, Juverta. Ja, Juverta. Ja, Diana, het is herfst, dat is natuurlijk een heel pak werk hier. Ja, je ziet al veel werk op dit moment. Maar dit is ook het juiste moment van het jaar inderdaad om dit soort werkzaamheden te laten doen. Camping is rustig, dus jullie hebben er geen last van, hè. En als het nu gebeurt, op het voorjaar zit weer alles tip-top trop. Dus, ja, er gebeurt eigenlijk van alles, buim, bodemonderzoek, van alles, hè. heel veel activiteiten op dit moment. En dat is eigenlijk een persoon. Daar is het begin. Heel goed. Goedemorgen. Hoi. Hoi. Wat zijn we allemaal mee bezig? Och, we zijn hier zoveel mee bezig. En te beginnen heb ik hier een inspectie gedaan aan de boom. Ja, in de vorige aflevering heb ik dat alles uitgelegd. Er is hier ook een heel plan van gekomen. En vandaag hebben we hulp van Juverta, de leerlingen van de Groene School, om de uitvoering van dat plan wat ik hier gemaakt heb. En we zijn op diverse locaties bezig. Aan deze kant zien ze de jongens met de versnipperaar, tag aan het versnipperen. Aan deze kant gewoon ze zien wie er gekomen wordt in boom. Aan de achter zijn ze al aan het zijgen. Er zijn ook een groepje bodemmonsters aan het nemen, dus er is heel veel activiteit hier. Ja, dat zie ik, behalve duikers, de rest is allemaal hier. Ja. Dus pak maar ergens een stuk in het gezond. Wat zijn ze eigenlijk aan het doen? We zijn bezig met een grondboring. De studenten moeten op een gegeven moment een grondverbeteringsplan maken. En die grondverbeteringsplan dat is voor, als advies aan particuliere tuinen. Om eigenlijk de echte hoveniers een goed advies te kunnen laten geven. Oh, en wie boren ze dan? Kijk, het echte leven zit natuurlijk in de eerste halve meter van de grond. Ja. Maar voor de studenten als ze richting milieu willen gewoon, dan moeten ze echt een meter, ongeveer misschien toch wel 3 meter tot aan het grondwater nog kunnen komen. Als ze terug op school zijn, kunnen we eens een keer een proefje doen. Dan gooien we de grond in een buisje. Ja? En dan kun je dus meten hoeveel lucht in de grond zit. Maar dat ga ik wel een andere keer uitleggen. Ja? Ja, jullie hebt eigenlijk geen ogen genoeg voor de veiligheid, of wel? Ja, er gebeurt heel veel, maar we hebben wel op eerdere groepen wat die bezig is over in bestaan. Dat werd uiteraard de veiligheid in de gaten op. We hebben instructies gehad van tevoren, wat belangrijk is dat ze met de machine kunnen werken. En continu wordt aan de veiligheid aandacht besteed. Ik heb niet genoeg aandacht aan besteden. Ik zit voorop, vanmorgen zijn we hier begonnen en van Erik Merks, de boomverzorger, hebben hier een roeileiding gehad over het terrein en het er ons laten zien welke werkzaamheden moeten weer verrichten om de veiligheid te garanderen voor de recreanten hier op het terrein, de campinggasten. Want die staan wel bij die wat onderraad nodig hebben. En de oerlijk hebben we gehad en nu zijn we bezig met de werkzaamheden om die buim te verzorgen. Waardoor dat straks hier een veilige situatie ontstaat voor de campinggasten. Je ziet, daar zijn ze bezig met de sneu van de boom. En daar werden de takken die van de sneu afkomen, werden daar versnipperd en dat wordt meteen in de border verwerkt. Is natuurlijk wel een prachtig leerproject hier op zo'n heel groot accommodatie, of niet? Ja, fantastisch. Een mooie locatie. En toch een specialisme binnen het hoevenierswerk. Het doel is dat door je top te halen. Met tek afzeigen is het vaak zo dat ze de in bedwang moest houden op een of andere manier. En Jort gebruikt die de trapsnede. Trapsnede is, als ze een dode tak hebben, ze zo vuurdig, dan zegt aan de ene kant even over de helft in, aan 10 centimeter boven aan de andere kant, dan blijft dat tak nog staan. Dan kent er een zeig aan de gordel hangen en heeft er 2 heen vrij.
bij de tak te begeleiden. En dus even klik-klak, drukt er en dan kunt je hem weggooien. Vaak is een tak met één hand niet vast te houden. En dat is wat Jort deed, trapsneden. Heel duidelijk. Kijk, aan die kant is iets Jort, daar gaat nu de boom in. Die heeft een lijntje helemaal over de boom geschoten of gegooid. En dat blijft wel ergens hangen. En zodoende klimt hij nu omhoog met een SRT-systeem. Dat betekent dat er op één lijn omhoog gaat. En die touw die blijft hangen? Ja. Je zou best daarboven zijn tekstje kunnen bereiken, maar dan zakt hij maar en dan blijft wel ergens hangen. Ja. In een tak. In een tak. In een andere tak. Ja. Ja. En uit de onder heeft er hem vastgezet met een bepaalde knoop. Stel dat er gaat gebeurt met hem, het kan een wespennest tegenkomen of zo, dan kan ik hem van hieronder laten zakken. Oh, dus eigenlijk aan alles gedacht. Ja. Op wie een zwaar gewicht zoals ik? Ja. Ja, als ik het lukt om er boven te komen, laat ik het gewoon zakken. Nou, dat doen we de volgende keer, de volgende programma. Ja, Diane, hier werd ook gezorgd voor de innerlijke mensen. Ja, zeker. Dat is altijd belangrijk. Hè? Een beetje warmte van binnen. En dan kunnen ze weer aan de slag, krijgen ze energie. Ja, Ton, hè? Dat is altijd weer op het goede moment hier. Ja? Ja, hoe gaat de eten is te binnen? En ik denk dat we dat als vast onderdeel met kunnen nemen, hè? Ja, zeker. Door voor aankoken met Ton. Aankoken met Ton. Kijk eens aan. Kijk eens hier, lekker worstje erbij. Ja, Wat voor is dikke. dat? Ja, tuurlijk. Nou, ik ga altijd eerst nog naar de cameraman, want hij moet werken, hè, jong. Alsjeblieft, hè, jong. Ja, beste kijkers, ik kreeg er langzaam honger van. Ik zal zeggen, tot de volgende keer bij Aanpoten. Met Ton. En Diana natuurlijk. Zeker. En dan zijn we ons weer terug. Ik zal zeggen, blijf gezond en tot de volgende keer. Smakelijk. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.